so happy to be here. Ik ben heel blij om hier te zijn. This is my first time in Europe. Dit is mijn eerste keer in This is my first time in Utrecht. In Holland, in Europa. I'm a California kid. Ik ben een jongen van Californië. Born and raised. Geboren en getogen. I'm a treasure out of darkness. Een schat uit de duisternis. When I started to get in a lot of trouble as a young boy. Op jonge leeftijd kwam ik in veel problemen. And at the young age of 18. Op de leeftijd van 18. That's when God got a hold of my life. Toen greep God mijn leven. And I'm so grateful. En ik ben zo dankbaar. Because if Jesus hadn't stepped into my life, want als Jezus niet in mijn leven was I gekomen, probably would have ended up in prison. Zou ik misschien eindigen in de I gevangenis. might have ended up dead. Of dood. But I'm so grateful that God had a plan. Maar ik ben zo dankbaar voor And that He was able to reach down and grab a hold of me. En dat hij kon uitreiken. And because of that, I'm here today. En daarom ben ik hier vandaag. And I'm a blessed man. Ik ben een gezegend man. And I've been spiritually born and raised. Ik ben geestelijk geboren en getogen. And here in Victory Outreach. In Victory Outreach. In the Eagle Rock Church with Pastor Augie. In de Eagle Rock kerk bij Pastor Augie. That's my spiritual papa. Dat is mijn geestelijke vader. Amen. So I'm excited to be here. En ik ben heel enthousiast om hier te zijn. And also I wanted just to take a moment. Ook wil ik even stilstaan. To explain a little bit about the UTC. Om even uit te leggen over de UTC. I hear my brother right here is going to go to the UTC. Hij gaat ook naar de UTC. And who else? One of the sisters also. And the training center, it's a ministry. De trainingscentrum, het is een bediening. That God raised up. Die God heeft opgericht. In the early stages of Victory Outreach. In het vroege begin van Victory Outreach. Many of our members. Vele van onze leden. Went through the men's home or the women's home. Gingen door de mannenhome of de vrouwenhome. Many of the church members. Vele van de kerkleden. Almost all the pastors. Bijna alle voorgangers. In the early days. In de vroege dagen. And even still today. En zelfs vandaag nog. Were products of our men's homes. En producten van de mannenhome. And because of that. En vanwege dat. There was a universal language. Was er een universele taal. A lot of the leaders were on the same page. Vele leiders. Because they were cut from the same cloth. Want ze kwamen van hetzelfde. And they were able to move together. En ze konden samen. They were able to have the same set of values and principles. Ze hadden dezelfde waarden en principes. The commitment level was there. Het niveau van toewijding was daar. The level of sacrifice was there. Het niveau van offeranden was daar. The spiritual disciplines were there. De geestelijke disciplines waren Because daar. many of them were products of our homes. Want vele van ze zijn producten van de homes. You know, our ministry is growing, thank God. Amen. And the fact that we have young people that are raised in the ministry. En het feit dat we jonge mensen hebben die opgroeien in de bediening. It's proof that God has been faithful to His promise. Amen. There's some people that have been around for some time. Er zijn mensen die er al een tijdje zijn. That have looked negatively towards this generation. Die negatief hebben gekeken naar deze generatie. Quick to judge this generation. Snel om te oordelen over de generatie. Quick to point out the things this generation doesn't have. Snel om te wijzen naar de dingen die deze generatie niet heeft. But I would encourage those people. Maar ik wil die mensen bemoedigen. To not only see what this generation is missing. Om niet alleen te zien wat deze generatie mist. But to say that, wow, thank God we have a generation in our church. Dank God dat we zo'n generatie and hebben. And they're proof. En dat het bewijs. That God has been faithful to the treasure. Dat God getrouw is geweest aan de schatten. God said that He would go before us. God zei dat hij voor ons uit zou gaan. That He would break the chains. Dat hij de ketenen zou That He would break through the bars of iron. Door de ijzeren God has been faithful to deliver drug addicts. God is getrouw geweest om drugs alcoholics. People that were bound in various forms of depression. Mensen die gebonden waren aan verschillende soorten depressie. God has been doing that for a lot of years. God deed dat vele jaren. And now God has also been able to see them raise families in the church. En nu kunnen we ook zien dat er families worden opgericht in de kerk. And now our ministry is over 40 years old. En nu onze bediening is meer dan 40 jaar oud. And now we have children that are from the ministry. We hebben kinderen die in de bediening zijn geboren. And now we don't only have people that were bound in drugs and gangs and stuff like that. We hebben niet alleen mensen die gebonden waren in drugs en bendes. But now we're reaching even people that come from other walks of life. Maar nu bereiken we ook mensen die uit een andere levensstijl komen. So God has raised up the UTC. Dus God heeft de UTC I believe as a place. Ik geloof als een plaats. For people to develop that same level of spiritual discipline. Voor mensen om diezelfde niveau van that same level of commitment. That same level of sacrifice. And to provide a place. En op een plaats. Where internationally we could be on the same page. Waar we internationaal op hetzelfde and we could move together.
en samen kunnen gaan. So, you know, the UTC is the place where God is truly shaping leaders for the future. Dus de UTC is een plek waar God leiders vormt. So for me it's an honor, for my wife and I, Dus voor mij en mijn vrouw is het een eer. to be able to be the directors at the UTC. Om de directeurs, de leiders te zijn in de You UTC. know, I've been serving the Lord now for, I think, like 17 years. Ik dien hier al bijna 17 jaar. I'm already getting to the point where I'm going to be serving God longer than I wasn't. As God's keeping power. Amen. Praise the Lord. You know what? What I'm going to do is, before we get into the message, Voordat we in de boodschap gaan, I'll have a joke I want to read you. ik heb nog een grapje. You guys like jokes? Yeah. Okay. This one's called Deze heet the lost chapter in Genesis. het laatste, of het verloren hoofdstuk in They Genesis. just recently discovered Ze hebben hem pas ontdekt. the last chapter of Genesis. Het verloren hoofdstuk van And it goes Genesis. something like En this. het gaat zo. Adam was walking around the Garden of Eden, Adam wandelde in de tuin van Eden. and he was feeling very lonely. Hij voelde zich eenzaam. So God asked him, "What's wrong with you, Adam?" God vroeg hem, wat is er aan de hand, Adam? Adam said that he didn't have anyone to talk to. Adam zei, hij heeft niemand om mee te praten. God said that he was going to make Adam a companion. God zei dat hij voor Adam een metgezel zou maken. That would be a woman. Een vrouw. Can I hear the brothers say amen? Amen. He said, "This person will gather food for you. Hij zei, deze persoon zal eten voor je verzamelen. She'll cook for you. Zal voor je koken. Yeah. And when you discover clothes, she'll wash it for you. Zal ze voor je wassen. She'll always agree with every decision you make. Als je het mee eens bent met elke beslissing, She will bear your children." zal je kinderen dragen. Come on, now. And never ask you to get up in the middle of the night to take care of them. En nooit zal ze je vragen om 's nachts op te staan om voor die kinderen te She zorgen. won't nag you. Ze zal niet zeuren. She'll always be first to admit she was wrong when Ze you zal argue. altijd toegeven dat zij fout is. She'll never have a headache at night and will freely give you passion Ze whenever zal you nooit need. hoofdpijn hebben 's nachts en alle passie geven. Adam was just, Adam was helemaal right? blij. And Adam asked God, Adam vroeg aan God, "What would a woman like this cost me?" wat zal zo'n vrouw mij kosten? God replied, "It'll cost you an arm and a leg." God zei, het zal jou een arm en een been So kosten. he said, "What can I get for a rib?" Dus hij zei van, wat kan ik voor een rib And the rest is history. You want one more? One Sunday, just as the choir was getting ready to be seated, Op een zondag toen het koor gevraagd werd om plaats te nemen, Satan appeared, standing in front of the pulpit. verscheen Satan staande voor de pulpit. Everybody started screaming and running for the door. Iedereen begon te schreeuwen naar de deur te rennen, They were trampling each other as they tried to get out. struikelend over elkaar. Soon, everybody evacuated the church except for one man, Iedereen verliet de kerk behalve één man. who sat calmly in his pew, Hij zat rustig in zijn rij, seemingly oblivious to the fact that God's ultimate enemy was right before him. en hij zag dat Gods ultieme vijand daar voor hem stond. So this confused Satan a little bit. En dit verwarde Satan. And Satan said to the man, En Satan zei tegen die man, he said, "Hey, don't you know who I am?" hey, weet je niet wie ik ben? The man said, "Yep, Die sure man do." zei, ja, ik weet het. He said, "Well, aren't you afraid of me?" Ben je dan niet bang voor me? He said, "Nope, Hij zei, nee, sure ain't." zeker niet. Well, the devil was even more confused. He said, "Well, why aren't you afraid of me?" De duivel was nog meer verward en zei, waarom ben je dan And niet he bang voor said, me? "I've been married to your sister for 25 years." Get hot in here. Praise the Lord. Amen. I'm really glad that I got invited to preach this morning. Ik ben heel blij dat ik uitgenodigd was. And I really enjoy ministering to God's people. En ik geniet echt van bediening en Gods volk. And I believe with all my heart that we're stepping into a new season. Amen. I said we're stepping into a new season. Amen. I believe we're stepping into a new season as a ministry. Als bediening gaan we in een nieuw seizoen, But even just as believers. maar zelfs ook als gelovigen. I remember being
a youngster in the Lord, Ik weet, toen ik nog jong was in de Heer, and feeling a stirring in my spirit. ik voelde iets borrelen in mijn geest. Since I got saved, Sinds ik gered was, there's been a